Tegelijk joe het wel simmer en wat zal het verschil dan groot worden? Joe het dat simmer waar en moon de gewone temperaturen. En we hebben het ook nog over rein. Jawel, dat vooral joen en vannacht. Laat ik daar dan maar mooi beginnen. Joen en dan met de bewolking vanuit het westen waait, dat weer van de middag wat waande. En dan letter joen en vannacht betiden rein of lichte rein. En dan zetten we nog even terug en dan komen nog een aantal buien te lezen. En dan heb ik nog kans op tonger. Je had al je van vannacht. Temperaturen zo'n graden. Wind draaiend noordwest. In het kust- en waardgebied krachtig ontbetiden hut krijgt zo'n zon. Verderop de provincie en vrij krachtig wind. En dan morgen hoe dan beginnen we nog maar een paar buien in de maandtijd. In de midden staan er gewoon de zinnen erbij. En de temperaturen, ik denk om het bij de oude 12 graden. En dat binnen gewone temperaturen voor deze tijd van het jaar. De noordwestenwind is nog krachtig of betiden hut in het waardgebied. En zo is het dan ik. Maar dan zullen we fruit zien. En dan komen we een maanzitje maar droeg waar, een toonsje maar droeg waar, een vreit maar droeg waar. En de temperatuur rint weer op. 12, 13 en dan 14 graden op vreit. Ja, en dan schucht het er nou uit. Of zullen we in het weekend op een nij flink wat zinnen krijgen en op een nij warmer waar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.